Deze week viert de Hindoestaans-Surinaamse gemeenschap in Ljouwert dat het 140 jaar geleden is dat haar voorvaders vanuit Indië naar Suriname emigreerden. In 1974 emigreerden ze op het Nij, maar toen in Nederland, omdat Suriname onafhankelijk was en zij dat net zitten zeggen om daar ween te blijven. En zo komt het dat er in Friesland nog zo'n 5000 Surinaamse Hindoestanen woonden. Nou, krijg ze wij, willen zij ik heel graag haar tradities en taal in stand houden. Nou ja, dat is dreig. Ze hebben net een eigen plak. En daarom vierden ze de eerste dag van haar feestweek in de NL. Mooi toneelstuk over de eigen geschiedenis. En wij zijn daarbij. Deze week viert de Surinaams-Hindoestaanse gemeenschap van Ljouwert dat ze 140 jaar geleden vanuit India naar Suriname emigreerden. Vieren omdat ze net als slaaf, maar als contractarbeider erheen gingen. Een toneelstuk over deze geschiedenis wordt Joen opvierd. Ja, ik moest 40 hebben. Dus gisteren heb ik de kool gesneden, aardappel geschild. Gisteravond heb ik 2 kilo van de bloem gekneden. En 1 kilo heb ik voor vandaag gelaten. Al 2 dagen is Beppe met eten ondergang. Het toneelselskip is de hele dag nog aan het oefenen voor Joen en dus wat er eten komen. Rotti, volgens Beppes eigen traditioneel Indisch recept. Het is veel werk, maar ik doe het gewoon. Met liefde? Ja. In 1974 was Suriname onafhankelijk. De meeste Hindoestaan keerden ervoor om naar Nederland te gaan. Al hadden ze geen idee wat voor land Nederland nou eigenlijk zwier. Zij verlaten een land waar meer dan 25% van de beroepsbevolking werkloos is. Hun Nederlandse paspoort garandeert hun een opvang in ons land. Voor zover ze niet door familie op Schiphol werden afgehaald, worden de Surinamers met autobussen vervoerd naar een van de opvangcentra die door het Centraal Bureau Uitvoering Vestigingsbeleid Rijksgenoten in ons land zijn ingericht. Robbie Karamat wien jochentje en de bus bracht hem en zijn ouders, broers en zussen naar de Prins Frederik kazerne in Ljouwert. En die poort ging helemaal open, de bus paste precies erin en die ging echt helemaal naar achter toe. En die ging op het pleintje en de koffers werden uitgeladen. En dan kom je hier en het is hartstikke koud, zonder jas, zonder niks. En je hebt een heel ander beeld dan je voorstelt had. Dan maak je hiermee dat je de eerste sneeuwvlokken ziet. Want dan ga je kijken van, hé, hoe kan nou ijs vallen uit de hemel? En dan wordt alles wit. Dus voor ons hé, dit is sneeuw. We hadden een beeld, althans ik had een beeld, het is een warm land. En net als Suriname had je vrijstaande huizen. En je had een stukje land en noem maar op, waar je kon planten. En alles kon doen, wat spelen, voetballen, noem maar op. En je kwam hier en zei, alles is ingepakt. Hier zaten wij. Hierboven? Hierboven. Dus, Is dit ook een emotionele plek voor u? ja, in het begin wel. In het begin kwam wel. Want dit had je dan niet gerekend. 1 kamertje. Want ik ging vanuit, je gaat direct een huis vinden. Je gaat lekker wonen. En hier kwam je in een kamertje. En dat was een hele grote teleurstelling. En dat gaat meer heimwee in het begin, hoor. Van, hé, waar ben ik eigenlijk terechtgekomen? Wat doe ik eigenlijk hier? Ik kijk naar Chelita en dan begin jij te zingen. Kasmewade. Met dit whole master, ja. Adip Autar is naast Robbie Karamat een van de druwende kräften achter de Surinaams-Hindoestaanse gemeenschap van Ljouwert. Aan zijn hele gezin zet daarin om de eigen tradities, taal en cultuur in stand te houden. Kijk, Surinaams-Hindoestaanse cultuur, dan heb je het bijvoorbeeld over van belangrijk is van bij bruiloften. Hè? Dat zijn rituelen die plaatsvinden ook. Dat zie je ook hier gebeuren ook. Bij de geboorte, bij het overlijden bijvoorbeeld. Mensen hebben thuis bijvoorbeeld kerkdiensten, et cetera ook. Nou, dat zijn toch wel heel belangrijke waarden, culturele aspecten, wat mensen nog in stand houden en daarbinnen opereren. Maar het valt net daar. In Friesland wen je zo'n 5000 Hindoestaanse Surinamers. Maar een eigen plak hebben ze net.
En zeilverhuurders zullen haar liever gaan als komen. Men verhuurt niet meer zoveel zalen en zo aan Surinamers. Want bijvoorbeeld de trouwpartij die duurt al 3 dagen. Met alle religie eromheen. En dan wordt er gekookt en gedronken en gegeten. En dat blijft dus in zo'n zaal, krijg je geur niet meer eruit. Dus mensen zeggen van, hey, stop maar even, dat doen wij niet meer. Dus dat is heel moeilijk in Leeuwarden en omgeving om iets te krijgen voor de Surinamers. Oké, dan beginnen wij even met dit stukje. Nu hebben jullie hebben de controle al gehad, Suriname. Hè? Jullie hebben nu al gehoord van... Het stukje gaat door de eigen geschiedenis. Hoe zwierwerkjen voor minlingen, minachting en misledigingen. Zo'n fino autar hier eerst net zo volle op met de eigen geschiedenis en cultuur, maar nooit die ouder wordt, verroert dat. Voornamelijk de laatste jaren neig ik toch meer naar mijn eigen cultuur. Waar komt dat door? Beleving, denk ik. Ook hoe ik in het leven sta nu, denk ik. En waar zit dan het verschil voor jou? Puur de beleving. Hoe het leven beleefd wordt. Bijvoorbeeld godsdienst, bepaalde normen en waarden. Dat is heel belangrijk en dat kan ik heel goed terugvinden in mijn eigen cultuur. En ik kan het natuurlijk ook terugvinden in de Nederlandse cultuur, maar toch meer in mijn eigen cultuur. De Hindoestaan vieren haar religie en feesten nu op meerdere plekken in de stad. Onder oren in een voetbalkantine, maar dat is net ideaal. Daar is ook problemen mee, want bij de religie wordt er vuur en zo gemaakt. En dat geeft dan problemen, want dan krijg je alleen maar rook en die soort dingen. Dus dat wordt ook al gemeld van, hier jongens, jullie moeten wat anders zoeken. Maar nu wordt het nog een beetje getolereerd, maar ik denk dat op het laatst ook dat ze daarvan moe worden en dat ook ophoudt. En daarom is het voor ons ook belangrijk om een eigen centrum, een eigen plek te creëren waar wij onze eigen dingen kunnen doen zonder dat wij met enige restricties van anderen moeten gaan leven. Dus los van het religieuze, culturele gedeelte willen wij ook graag met de samenleving, met anderen ook allerlei activiteiten ook opzetten. Ook. En dat is belangrijk in deze tijd ook. Hè? Want het is geven en nemen en je kan alleen maar geven en nemen op een gegeven moment als je wat meer in mij kan verplaatsen en wat meer van mij weet, dan andersom ook. Hè? Dus dat soort activiteiten willen we wat meer gaan doen. Ook. Deze weken binnen er nog meer festiviteiten en eltsenien is welkom. Zoek voor meer informatie erover op www.sccmg.nl.